op bij de receptie, maar dat klopt niet helemaal, hè, mevrouw, hè, de receptie. Nee hoor, nee, ik verkoop koffie voor de wereldwinkel. U verkoopt koffie voor de wereldwinkel? Ja. Is het dan ook Fairtrade koffie? Ja, ja, echt waar. Heerlijke koffie. En wie bent u dan? Ik ben de moeder van Wim en Ham en Wietse. Oh, van Of Hanne van en Wietse. Noppel. Ik zoek Wietse nog. Die heb ik nog niet gespot. Waar kan ik hem vinden? Hier op het terrein, denk ik. Nee, dat lijkt me... Nee, dit is Ham. Dus Ham. Ja, Han heb ik al gehad, hè? Ja. Han heb ik al voor de... Oh, die heb je al gehad. Ja, heb ik al gehad. Ja, was zo gedaan met Han. Oh, ja, ja. Maar en wat hebt u trouwens een mooie cake? Mooie cake, ja, die heeft mijn man gemaakt. Heeft uw man die gemaakt? Ja, dat is zo'n handige Maar u wou even vertellen voor de duidelijkheid, u verkoopt koffie voor de wereldwinkel. koffie en dat doet u helemaal voor Nop. Ja. Bij Nop op. Ja. Nou, dankjewel hè. Ja, En ik wens u veel succes met de koffie. Dankjewel. Maar ik vind de receptie wel leuk. Oh, ja, doe dat maar. Nou, tot ziens.